In de aanloop naar de wereldkampioenschap was er de vrouwenwinterland tussen Nederland en Roemenië. Heel belangrijk, de Londenwedstrijd gaat over vier onderdelen. U hoort Hans van Zetten. Gisteravond in Eindhoven, Roemenië, Olympisch kampioen in het vrouwenturnen. Dit is Andreea Raducan, de Roemeense kampioen. Het zestal van Nederland oefende in de voorbereiding op het wereldkampioenschap dat eind volgende maand start in Gent. Roemenië begint bij het onderdeel paardspringen. Andreea Raducan over het nieuwe springpaard, de Pegasus. Goede sprong, score 9-3-1-2. Zien we nog een keer die techniek. De Yurchenko-techniek achterwaarts naar het paard, een halve draai en dan nog een anderhalve salto met een halve schuif. Nederland begint met eerste toestel op brug. De landenwedstrijd gaat over vier onderdelen en dit is Renske Endel van de Haaskamp uit Nijmegen. Nederland heeft in de voorbereiding op het wereldkampioenschap in Gent drie oefenwedstrijden gepland. De eerste was 4 weken geleden in Spanje. Dit is de tweede tegen Roemenië en over 4 weken oefent Nederland nog in Nijmegen tegen Tsjechië en Canada. Prachtige oefening van Renske Endel, vooral deze techniek met die gespreide benen. Endotechniek en endostrijden, het beheersen tot in de vingertop. Nu op weg naar een huizenhoge achtergrond. Geweldige oefening, geweldige score. 9.475. Roemeen. Sylvia Stroescu, paardspringen. Nee, niet goed. En dus is nog maar één keer springen in de landenwedstrijd. Dus dat telt gelijk door. Roemenië valt terug. Score 8.450. Nederlands aan de brug met ongelijke liggers. Verona van den Beur. Internationale kampioen van Propatria uit Zoetermeer. Lange bewegingen, goede techniek. Coach Frank Louter, hij is genoemd tot de coach van het WK-team in Gent. Prachtige verbinding naar de lage ligger. Endostrijdtechniek. En nu zoekt ze dan weer die hoge ligger op voor het laatste deel van de oefening. Goed ritme, hoog tempo. En nog een huishoge afstand, bekroopt haar oefening 9.437. En verrassend, Nederland lijkt naar het eerste onderdeel met een halve punt. Maar dan komt het tweede toestel. Dit is Gabrielle Wans van Propatria uit Zoetermeer. Kleine wankeling. Klassische sprong. Ook hier moet je veel kracht gebruiken om het evenwicht te behouden. Ja, en dat is eigenlijk stereotyp voor het Nederlandse turnen op dit toestel geweest. Louter kijkt toe, geconcentreerd. Maar de Nederlandse turnen deden het niet goed op de bak. Daarentegen weer Andreea Raducan aan de brug met ongelijke liggers. Het tweede toestel voor Roemenië. Op weg naar een afsprong. Eerst nog de Diener Salto. De coach Octavian Bedel mag daarbij staan, haar niet aanraken. Raducan is op weg naar een score van 9 punten. Bedenk daarbij wel dat de Nederlandse turners hoger scoren. De vorige ronde, maar toch Roemenië passeert Nederland. Dit is Pieter Willems. De Nijmeester die aan de kant moest blijven wegens een gekwetste rechter enkel. Derde toestel. Nederland kijkt nu tegen een achterstand aan van 2,5 punten. En dit is de Rits Valentijn, die huizenhoog bijna uit de beeld sprong. Automatische zin terug. Een drievoudige schroef in die salto. Ja, ze is de dochter van de ex-schaatsprinter sprinter Jos Valentijn. Dus springkracht heeft ze in de benen. Ze doet goed. 8,887. We maken een cross naar Verona van den Beur. Blijft precies binnen de verleiding van 12.12 uur. Afgelopen jaar heeft Verona van den Beur niet alleen binnen Nederland gegeven, maar ook daarbuiten een goede succes gescoord. Zelfs in Roemenië, bij de Open Roemeense kampioenschappen, is de prijzen te winnen en op het podium te komen. En dat is eigenlijk toch wel uniek voor Nederland. Nederland heeft dus vooral de hoop gevestigd bij een wereldkampioenschap op deze turnster. Verona van den Beur van Propatria scoort 9.05.
Maar wat doet Roemenië in deze derde ronde op even kort? Dit is Andreea Raduca. De Turkster die vorig jaar in de invulling had het strijden Olympisch goud op, maar toen, een dag later, haar die medaille weer in moest leveren. Weet u nog? Want ze had pseudo-efedrine geslikt. Dat had de coach, de arts van het Roemeense team, haar toegediend om een kleine verkoudheid te bestrijden. Ja, dat stond op de bovenlijst van het IOC. Vandaar die medaille weer leveren. De andere medailles mocht ze overigens wel houden. Inmiddels bijna 18 jaar, dat wordt ze deze maand, deze Andreea Raduca. Concentratie nu. Achterwaartse slotserie en een prachtige oefening met een hoge score, 9.500. De hoogste score tot nu toe en Roemenië loopt uit tot 5 punten voorsprong. Dan komen we in de laatste ronde. Monique Nuiten voor Nederland bij een paar springen. Doe het goed. 9.062. Op de vloer staat Inet Goyokoka. Jonge Roemeense, met veel expressie. Vloer is traditioneel ook een sterk onderdeel voor het probleem. Je ziet hier de concentratie ook bij de andere Roemeense meisjes op de achtergrond. Wordt een aangemoedigd door Raducan voor de laatste acrobatische sprongserie. Alle kracht moet zich hier uiten. Een drievoudige schroef, prachtig. En een goed schot. Maar slechts 8.725. En Nederland is nog aan het paard springen met Verona van der Leur. Op weg naar een geweldige sprong. 9.500. De achterkant wordt gereduceerd tot 4 punten voor Nederland. Waar kunnen de Nederlandse turnsters zich nog verbeteren in de komende weken? De wedstrijd stabiliteit en het ritme. Met name op balk en op vloer. Ik hoop dat er iets fijne spelende vloer is. Dat de schijnertjes worden vertraagd in de fase van vandaag. Maar het is duidelijk dat op deze twee toestellen de fouten wel weer goed moeten worden nog. Na de deur in het land begon het jeugdpubliek aan een eigen wedstrijd. Het gevecht om handtekening van Andreea Raduca. Straks naar Suriname.